Na 6 jaar cabaret Pepijn wou ik wel eens iets anders, iets groters. Kan je je dat voorstellen? Het waren de nadagen van het oude Scheveningen. Wij schrijven de zomer van 1970. Het Zwolsman-imperium stond hier op instorten. Kijk, de Zwolsmannen. Nou, het schijnt zo gegaan te zijn met Scheveningen dat er op zondagmorgen bij Zwolsman een Jehovah-getuige heeft aangebeld en die zei: binnenkort vergaat de wereld. En toen heeft Zwolsman gezegd: goed, begin ik vast met Scheveningen. Maar er stond nog één mooi oud gebouw, de Koerszaal. Stond leeg, werd door niemand meer gebruikt. En ik mocht hem hebben, de hele zomer lang. We hebben daar toen een gigantische feesttent van gemaakt. Het allergrootste café Chantan van Nederland. En sommigen van u zijn er misschien wel een keer geweest voor een avond aan zee. Voor mij is het een beetje echt begonnen in die oude Koerszaal. Want ik stond voor het eerst alleen op het toneel met voor het eerst een echt orkest achter me. En ik wist niet wat mij gebeurde. Op zoek naar inspiratie voor een beetje zomers Scheveningsprogramma liep ik een keer door het oude vissersdorp van Scheveningen, het zogenaamde Rode Dorp. En het viel me op dat om de paar huizen daar op de naambordjes dezelfde achternaam stond. En die Scheveningse vissersnamen hebben mij in de tijd geïnspireerd tot de aangrijpende ballade van de redersdochter Ali van der Zwan. Waarbij een oprichte Scheveninger, als die hem hoort, nog altijd een graat van ontroering...